Iris is 3,5 jaar correspondent in Rusland geweest. Ze werken onder zeer lastige en gevaarlijke omstandigheden. Uiteindelijk moest ze het land verlaten, toen het voor haar net langer veilig was. Maar eigenlijk staat in carrière daar viersten te kwaad worden, toch? Ja. Toch de oorlog. Absoluut. Natuurlijk was ik niet van plan om daar vorig jaar al weg te gaan, nadat ik er 3,5 jaar maar had gezeten. Maar ja, door de oorlog werd alles verboden. Mijn werk werd gecriminaliseerd, we mochten het woord oorlog niet gebruiken. We werden achtervolgd door de veiligheidsdiensten, we mochten bijna niks meer. En Russen durfden niet meer met ons te praten, alles werd verboden. Ja, en toen collega's werden gearresteerd en de repressie alleen maar toenam en collega's het land werden uitgezet en de NOS tegen mij zei, jij moet nu weg, want het is te onveilig. Ja, toen moest ik weg en nu sta ik op een zwarte lijst en kom ik het land niet meer in en is mijn baan was opeens voorbij. Je bent eigenlijk echt verbannen uit Rusland. Ja. Dat ook bij mij deed, die dat ook bij mij deed op dat moment. Natuurlijk doet het pijn dat je het land niet meer in mag. Dat ik weg moest en dat... Ik zat er met goede intenties, vind ik zelf. Ik wilde laten zien dat Rusland niet alleen Poetin is. Dat Rusland niet alleen oorlog is. Maar je intenties maken niet uit. Want als je journalist bent, ben je gewoon voor Russen de vijand. In elk geval voor de regering. Maar het doet pijn dat ik er niet meer heen kan, tuurlijk. Vooral in het begin heb ik heel veel verdriet gehad over dat ik weg moest. Ik heb een stukje van mezelf achtergelaten in Rusland. Dat zal er ook altijd zijn. Ik was door mijn oma altijd al verbonden met het land. En ook omdat ik er zelf zoveel jaar heb gewoond, is dat gewoon... Rusland zal altijd onderdeel van mij zijn. Ja, dat had beet hier. Ja? Ja. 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 Oh my god. Oh, we hebben gewoon beat. Maar hij had beet. Nou, dat redder. Daar is die. Oh, dat is wel mooi, zeg. Mooi, hè? Ja. Hoe heet deze nou? Een blank voor. Een blankvol. Ja. We zetten deze weer aan. Niet leuk? Nou, we hebben best veel gevangen, hè? Ja, wij hadden mooi visje hier. Hè? Dit weer een We hebben succesvolle veel visdag. biet gehad. Biethol. Biethoorn.